We zijn vandaag uitgenodigd voor de opening van strandpaviljoen De Boekenier. Wij gaan kijken wat ze ons te bieden hebben. Akkoord! Ja! Hey! Hey! Dank u wel! Goedemorgen, vandaag de opening van het nieuwe strandpaviljoen. Het is een flinke investering geweest. Was je niet bang eigenlijk om zo'n investering te maken? Ja, zeker angst heb je natuurlijk altijd, maar wij vonden het echt nodig om weer voor de toekomst ons weer veilig te stellen, zeg maar. Dat onze zaak weer up-to-date zou zijn voor de nieuwe ontwikkeling aan de kust. Oké, en hebben jullie het helemaal zelf gedaan of heb je nog veel hulp gehad? We hebben heel veel hulp gehad natuurlijk van heel veel bedrijven. En, ja, die hebben hoofdaannemer hadden we in dienst en die heeft de boel heel goed geregeld. Maar we hebben natuurlijk zelf ook heel veel mee geholpen. Ja, oké, en het is echt een flink strandpaviljoen. Dat is niet heel klein. En je hebt het in één winter hier zo neergezet, hè? Dat is ook best wel knap werk. Ja, ik vond het zelf ook wel knap. Volgens mij ging, wanneer was dat? 1 november ging de eerste paal de grond in ongeveer. En als je dan ziet wat er nou uiteindelijk staat, dat is ja, snel. Dat is een goed resultaat geworden, vind ik. Ja, dit wordt mijn nieuwe concept met verse Italiaanse ijs met allemaal hippe smaken. Stracciatella, chocolate cookie en nog allemaal leuke ijssoorten. Straks worden hier ook nog hippe pasta's en noedels gemaakt voor de takeaway. Zodat je op een lekkere manier en vooral gezond ook kan eten. Dat is een beetje de bedoeling van deze insteek. Ook ja, het frituurgedeelte is ook, kan ook nog, kan natuurlijk ook. Ja, dit is de nieuwe zaal, het restaurantgedeelte van onze zaak. Aan de andere kant de barren met printings, visuals op de rand van de Westerschelde en de paallopen. Ja. Ja, onze nieuwe keuken hier. De schaaltjes stellen we klaar om straks gegeven te worden. Zijn ze bezig met de carpaccio? Nee. De papieren zijn gewoon klaar. Paul, een nieuwe chefkok. Ja, ons nieuwe grote terras gelokaliseerd op de zonnezijde, zeg maar. Voor de kinderen een speelbootje. Het nieuwe lounge terras. Dit is het nieuwe tapas restaurant hier gelokaliseerd op de eerste verdieping. Ja, dit was de rondleiding door mijn zaak. Ik hoop dat jullie het mooi vonden. Goedemiddag, we zijn van Knokke Actueel. En wie zijn jullie precies? Ik ben Annick Reinders, uitgeefster van Knokke Actueel en ik breng de lifestyle kant volledig in kaart. Ik ben Stefanie Sio, ik ben verantwoordelijk voor de real estate kant van Knokke Actueel. En samen maken we eigenlijk een magaboek
die uitgeven wordt 2 maal per jaar in Knokke geest. Jullie hebben hier ook een uitnodiging voor gekregen, terwijl het niet echt Knok is. Maar jullie zijn toch op ingegaan. Waarom zijn jullie erop ingegaan? Oh, omdat wij vinden het is maar 20 kilometer van Knokke Dievliet. En we zijn ook meer aan het kijken naar Sluis, Katzand. Ook dat met Puursee. Wij komen graag naar deze kant. Ook waarom niet betrekken? De mensen in Knokke of de toeristen in Knokke weten het nog niet zo allemaal. Laat het maar bekend worden. En perfect bereikbaar met de fiets of om te komen wandelen. Een prachtig uitzicht ook om te genieten eigenlijk een beetje buiten Knokke. Dus je denkt dat het wel interessant is voor de Belgische toeristen? Ik ben er zeker van, want dit mogen wij niet in Knokken op het strand. Dus als je wilt komen genieten van een hapje met zicht op zee op het strand, kom dan hier. Wat vindt u van deze nieuwe locatie? Ik vind het mooi, maar ik ben nog niet binnen geweest, dus ik moet kijken morgen. U komt hier al vele jaren. Ja, Wat vele vindt u van de jaren. veranderingen aan deze kust? Dat vind ik goed. Dat vind ik heel goed. Het is mooi en beter voor de kustenschutz. Stef, dikke buik? Dikke buik, zeker wel. We zijn geweldig voorzien. Opening van de strandpaviljoen Boekenier. Geweldige beleving. Kan niet anders zeggen. Ja, heerlijk gegeten. Het is wel heel zwaar dat werk. Ja, echt heel zwaar. Gelukkig zijn er maar een paar die dat aan kunnen. Hè? Ja. Nou mensen, kom het zien, kom het proeven. Het is meer dan alleen maar een stukje strand en een mooi uitzicht. Het is echt een geweldige kaart. Een vriendelijke service. En een mooie interieur. Ik zou zeggen, kom kijken. En, kom het beleven. Ja, en ik geloof dat we wel trots mogen zijn dat we zo'n stukje hebben hier in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Dankjewel, tot een ander keertje. Doei doei. Oba! Ober!